Hallo, ik ben Iris en vandaag ga ik jullie alles vertellen over de wasbare luiers. En alle verschillende systemen en vooral hoe fijn en makkelijk ze zijn in gebruik. De meeste luiers die we hebben zijn de one-size luiers. Deze zijn verstelbaar in maat en te gebruiken vanaf ongeveer 3-4 kilo tot ongeveer 15-16 kilo. Het verschilt een beetje per merk vanaf wanneer ze kunnen. De one-size luiers zijn dus helemaal te verkleinen met de drukknoopjes aan de voorkant. Wanneer je ze helemaal op elkaar vastklikt, dan zijn ze geschikt voor een newborn. Wanneer de knoopjes helemaal op de grootste stand zitten. En bij de buik ook. Is dezelfde luier weer te gebruiken bij een peuter. De luiers zitten wanneer de luier op de kleinste stand zit, passen prima, maar kunnen bij een echte kleine baby nog wel ruim groot vallen. Wanneer een kindje tussen de 5 en 6 kilo zit, komt de luier meer in verhouding ten opzichte van het lichaam van het kindje. Wanneer je gebruik maakt van klittenbandluiers, moet je erop letten dat je bij het uitdoen van de luiers de wasstap van de klittenband gebruikt. Dus je moet eigenlijk aanwennen, luier uit, wasstap dicht. Luier uit, wasstap dicht. En nu ga ik verder met de verschillende systemen. Het eerste systeem wat ik aan jullie ga uitleggen is de AJO luier, ofwel de all-in-one luier. Dit is vooral een geschikte luier voor overdag, omdat deze luier is over het algemeen iets lekgevoeliger. De AJO luier, daarbij zit de waterdichte buitenkant vast aan de absorberende binnenkant. Wanneer je deze luier verschoont, moet hij dus ook in zijn geheel in de was. Bij een AJO luier komt het aandoen altijd wel vrij nauw. De absorberende stof mag, net zoals bij elk ander systeem, absoluut niet uitsteken. Want als dit uitsteekt, komt hier een rompje of een broekje tegenaan en dat glijdt het vocht gewoon door. Bij een AJO systeem gebeurt dat soms iets sneller, waardoor je goed moet opletten bij het aandoen. Ik zal hem even aandoen bij de pop. Dit is mijn model. Een kleine pop, dus ik mag de luier met de verkleinknoopjes verkleinen in de kleinste stand. Het verkleinfoutje gaat mooi omhoog. Plaats de luier in zijn geheel onder het kindje. Maak de luier mooi smal in de liezen. Je wilt de luier echt hier hebben lopen en niet over de beentjes. De verkleinvouw mag mooi omhoog. En vervolgens sluit je de luier losjes. Wanneer de luier toch breed zit, kun je hem hier alsnog weer een beetje smal duwen. Let er dus op dat de absorberende stof goed aan de binnenkant zit. De luier moet dus niet zo zitten. Zit hij wel zo, dan mag je hem even corrigeren en hem weer naar binnen vouwen. Verkleinvouw omhoog. Bij de buik wil je dat er makkelijk 2 vingers bij tussen kunnen. En dit mag best een beetje openstaan en gapen. En graag wil je dat de boosters of de losse onderdelen die nog in de luier liggen, echt tot bovenaan komen. Zodat je de meeste absorptie vooraan in de luier hebt. En zo zit deze luier dan goed. Het tweede systeem wat ik ga behandelen is de pocketluier. Bij de pocketluier, dat zegt het eigenlijk al, die heeft een pocketopening waar je het absorberend materiaal in doet. De pocketluier is vooral een overdagluier die je dus ook gewoon overdag gebruikt en elke 3 uur verschoont. Je doet hem dus ook in 1 keer aan en bij het verschonen gooi je hem in 1 keer in zijn geheel in de was. Het grootste nadeel van een pocketluier is dat je dus elke keer die luier moet vullen. Dus elke keer na het wassen
pak je bijvoorbeeld 2 boosters of een Prevolt, of bij kindjes die heel veel plassen zelfs 3 boosters. Die schuif je in de pocketopening. Sommigen vinden dit, zien dit en die denken, nou dit is helemaal niks voor mij. En anderen zeggen, oh lekker relaxed, s'avonds op de bank, even voor de televisie, even alle luiers klaarmaken. En zo moet je de luier dus elke keer klaarmaken. Je stopt het absorberend materiaal, stop je er recht in. Ik ga hem aandoen bij de pop. De pop is klein, dus ik mag de verkleinknoopjes verkleinen op zijn kleinste. Hierbij het flapje netjes omhoog. Let erop dat de boosters dus niet zo hierboven uitsteken. Dus dit materiaal wil je dus dat het er wel een beetje onder valt. De boosters wil je wel echt wel tot helemaal bovenin hebben zitten. Maar dus gewoon tot bovenin en niet erover. Doe de luier onder je kindje. Vervolgens wil je dat de luier mooi smal valt. Dus de luier mag echt in de liezen. Hiervoor kun je de luier tegen elkaar aanhouden. Maak de luier mooi smal. Je hoeft die dus niet zo aan te doen. Maar zo. Dat hij al een beetje in een boogje loopt. Doe je naar boven. De verkleinvouw zit nog mooi omhoog. En vervolgens sluit je de luier losjes. Bij de benen wil je dat er nog makkelijk 1 vinger bij tussen kan. En dat ook het binnenste materiaal mooi zo zit. Dus hij moet niet zo zitten. Maar dit moet gewoon mooi netjes naar binnen zitten. Bij de buik wil je dat er makkelijk boven elkaar 2 vingers bij tussen kunnen. De luier mag ook best niet iets openstaan. Dat is niet erg en daar gaat hij niet van lekker. Door de elastieken in de luier sluit hij bij de rug nog mooi aan. Mocht hij inderdaad zo zitten, dan corrigeer je dat even. En zo zit de luier dan netjes aan. Dit is een pocketluier. Het derde systeem wat we gaan behandelen is het SIO-systeem. Hierbij heb je eigenlijk ook een los waterresistent buitenkantje met de inlegger die je in het overbroekje klikt. Vaak zijn verschillende merken te combineren met verschillende overbroekjes. Dit omdat ze dezelfde maat drukknopjes gebruiken. Wil je precies weten wat in wat te klikken is en twijfel je erover, mag je altijd mailen met de vraag wat past in elkaar. De SIO overbroekjes hebben een drukknoopje aan de binnenkant waar je dus de booster in klikt. En dit zorgt ervoor dat je het alsnog in één geheel aan kan trekken. Zo klik je de booster erin vast. Voor deze pop moet de overbroekje verkleind worden naar de kleinste stand. En nu kun je het alsnog de luier in één geheel aandoen. Maak de luier weer mooi smal in de liezen. Eventueel kun je ervoor kiezen om eerst de booster te doen. Je kunt het ook in één geheel aantrekken. Het verkleinvouwtje moet weer netjes omhoog zitten. Daarna sluit je de luier losjes. Niet alle knoopjes, niet alle drukknoopjes van de luier hoeven gesloten te worden. Hij moet gewoon dicht zitten en dan is het goed. Mocht eventueel de heupflap hier heel erg naar beneden zakken en er zit hier een extra knoopje, dan kan het fijn zijn om dit knoopje wel te sluiten. Bij kindjes die veel stil liggen en nog niet heel bewegelijk zijn, is 1 knoopje sluiten soms ook gewoon prima voldoende. Let erop dat er bij de benen 1 vinger bij tussen kan. Dus hij moet aansluiten, niet afknellen. Bij de buik wil je weer dat er makkelijk 2 vingers bij tussen kunnen.
En als dit open staat, is het niet erg. Wanneer je deze luier gaat verschonen, doe je hem open, haal je de luier onder het kindje weg en haal je de inlegger eruit. En deze doe je in de luieremmer. Vervolgens pak je bij de volgende verschoning een nieuw overbroekje met een nieuwe inlegger en dan doe je die aan. Dit overbroekje had je intussen te drogen gehangen. Die hang je gewoon op een haakje aan de commode of over de rand van het bedje, zodat hij gewoon een beetje kan luchten. Dit overbroekje pak je dus weer terug bij die verschoning. Daar klik je een schone inlegger in. En deze kun je dus dan weer aandoen bij je kindje. Zo wissel je dus 2 overbroekjes per dag af. En de inlegger en die overbroekjes laat je tussendoor drogen. En de inlegger pak je elke keer een nieuwe. Op deze manier heb je dus meer inleggers nodig dan overbroekjes. Wanneer je kijkt naar de hoeveelheden, zeggen we meestal, kijk ongeveer voor 24 absorberende delen met daarbij 8 overbroekjes. En dan als laatste hebben we het tweedelig systeem. Bij het tweedelig systeem heb je helemaal een los waterdicht buitenkant, een los overbroekje met een losse absorberende luier. Je kunt hierbij kiezen voor een voorgevormde luier of vouwluiers, waaronder bijvoorbeeld een pre-fold. Ik ga starten met de pre-fold. Met de pre-fold die kun je op verschillende manieren gebruiken. Je kunt hem net als bij het SEO-systeem bijvoorbeeld in het overbroekje leggen. En zo doe je hem dan aan bij je kindje. Bij het verschonen haal je de pre-fold eruit. Die gooi je in de emmer. Overbroekje hang je te drogen. En vervolgens pak je een nieuwe set. En die keer daarna pak je weer het overbroekje terug met een nieuwe pre-fold. Deze kun je dus gewoon vouwen als een rechthoek. En in het overbroekje leggen. Eventueel kun je hem ook vouwen als een luier. En bijvoorbeeld dan sluiten met een snappie. Leg de pre-fold onder het kindje. Vouw hem een beetje dubbel. Deze is te lang. Dit kun je kiezen om hem aan de voorkant dubbel te vouwen. Dit is vooral handig bij jongetjes of bij kindjes die vooral de luier vooraan heel erg nat plassen. Is de luier vooral achteraan heel nat, dan kies je ervoor om het stuk achteraan dubbel te vouwen. Zo doe je hem aan als luier. Eventueel kun je er zo een overbroekje over doen. Wil je graag dat hij echt vast zit, dan is een snappie handig. Of een ander luierklemmetje. Deze doe je aan. En hierover doe je dan een overbroekje. Overbroekje verstel je even in de juiste maat, die op dat moment handig is voor je kindje. Maak het overbroekje met de luier mooi smal in de liezen. Een klein vouwtje mooi omhoog. Sluit het overbroekje losjes. En let erop dat al alles van de luier bedekt is. Mocht hij nog net hier uitsteken, dan mag je het overbroekje zo iets omhoog trekken. Let erop dat bij de beentjes ook alles bedekt is. En dat het overbroekje mooi in de liezen zit. Zit hij nou? En dat alles binnenboord zit. Steekt iets uit, dan kun je het gewoon onder het overbroekje erbij onder drukken nadat je het hebt aangedaan. En zo heb je bijvoorbeeld een vouwluier. De voordelen van een vouwluier zijn dat ze relatief snel droog zijn en dat ze vrij goedkoop zijn in aanschaf. Naast vouwluiers heb je bij het tweedelig systeem ook voorgevormde luiers. Het voorgevormde luiers is het meest lekvrije systeem. Dit omdat deze luier sluit met een goede elastieken helemaal aan bij de rug en bij de beentjes. En daar overheen komt nog een overbroekje
die ook helemaal prima aansluit met de elastieken bij de beentjes en bij de rug. De voorgevormde luiers zijn verder te krijgen met 2 sluitingen. Bijvoorbeeld drukknoopjes of klittenband. Voor de overbroekjes heb je ook vaak de keuze tussen of een klittenbandsluiting of een drukknoopjessluiting. Eigenlijk alle luiers, alle voorgevormde luiers, worden geleverd met een extra booster. Wanneer je kindje heel weinig plast, kun je ervoor kiezen om die booster eruit te laten. De luier wordt zo slanker en neemt een beetje minder op. Plas je kindje meer en heb je de booster wel nodig, dan kun je die gewoon precies erin leggen zoals jij dat nodig hebt. Wordt de luier achteraan heel erg nat, dan kun je hem bijvoorbeeld achteraan dubbel vouwen. Is die in het midden vooral heel erg nat, dan leg je hem dubbel gevouwen in het midden. Wordt de luier vooraan heel erg nat, dan vouw je de luier vooraan dubbel. De booster vouw je vooraan dubbel. Wanneer je kindje de hele luier nat wordt, dan leg je de booster gewoon lang uit. Zo kun je dus precies de absorptie aanpassen naar wat jouw kindje nodig heeft. Voor het aandoen verklein je de luier aan de voorkant naar de juiste stand. Mijn pop is vrij klein, dus ik kies er nu voor om de booster weg te laten. Voor het aandoen kies ik er altijd voor om de voorgevormde luier alvast in het overbroekje te leggen. Zo kan ik het in één geheel onder het kindje schuiven en dat scheelt net weer een beetje een handeling. Leg de luier onder het kindje neer. Vervolgens moet je ook deze luier smal aandoen. Dus de luier moet echt in de liezen lopen en niet over de beentjes. Maak de luier hiervoor mooi smal. Laat het verkleinflapje mooi omhoog lopen en sluit de luier losjes. De luier moet bij de beentjes net aansluiten. En je moet er makkelijk 1 vinger bij tussen kunnen doen. Mocht de luier inderdaad nog wat breed zitten, dan kun je deze gewoon met 1 vingerbeweging vaak prima in de liezen doen. De luier moet namelijk prima in de liezen zitten, omdat het kindje zo meer bewegingsvrijheid houdt, de luier minder snel lekt en het zit gewoon fijner. Dit geldt overigens voor alle systemen. De verkleinvouw moet omhoog, want hij zit nu netjes, sluit netjes aan bij de beentjes, zit hier netjes. Wanneer je dus die verkleinvouw naar binnen doet, nou ja, dat zie je wel gelijk al. Dit zit gewoon niet netjes, zit niet mooi. En nou ja, als je de hele tijd zo gaat bewegen, dit schuurt over de beentjes. Dus vandaar de verkleinvouw netjes omhoog. Dit geldt ook voor alle systemen en alle luiers. Wanneer je het overbroekje hier overheen doet, zorg je ervoor dat hij weer netjes in de liezen zit. Het overbroekje mag je ook mooi smal maken. Hierbij ook de verkleinvouw omhoog. En het overbroekje sluit je ook losjes. Mijn pop is klein, zal dus niet veel bewegen. En ik kies er daarbij voor om gewoon 1 knoopje te sluiten. Dit is iets sneller en het blijft ook gewoon prima zitten. Beweeg je kindje heel veel, dan kan het wel fijn zijn om soms meerdere knoopjes te sluiten in plaats van alleen 1. Let erbij op dat niks uitsteekt. Mocht inderdaad die luier wel uitsteken, druk je die er weer even onder of trek je het overbroekje eroverheen. Zorg ervoor dat alles mooi in de liezen zit. Zo houdt het kindje mooi de bewegingsvrijheid. En let erop dat er bij de buik niks uitsteekt. Mocht deze luier nu net zo zitten, dit wordt nat. Hier komt een rompje shirtje tegenaan, dan wordt het nat, geef lekkage. Zorg ervoor dat alles mooi onder het overbroekje valt. Het overbroekje mag wel prima openstaan en er moeten makkelijk 2 vingers bij tussen kunnen. Dat het overbroekje zo open staat is niet erg en zorgt ook niet voor meer lekkage. En zo zit dus een tweedelig systeem aan. Bij het tweedelig systeem kun je naast overbroekjes van pul ook kiezen voor een overbroekje van wol. Het voordeel van wol is dat het super ademend is
en warmteregulerend. Daarnaast is als het wolbroekje goed behandeld is met lanoline, dit nog het allerbeste waterdicht. Beter waterdicht dan zo'n overbroekje. Heel veel mensen kiezen daarom voor zo'n overbroekje voor in de nacht. Naast dat het super comfortabel zit, onder andere omdat er bijvoorbeeld geen elastiekje in zit, het lekker zacht is en ademend en het bij je kindje dus heel fijn zit. Het is ook belangrijk dat je een wolbroekje behandelt met lanoline. Dit is dus eigenlijk wolvet en het zorgt er eigenlijk voor dat je wolbroekje waterdicht wordt. Dit is een optrek wolbroekje en die trek je als het ware op over de luier heen. Wanneer je een wolbroekje voor de nacht gebruikt, zeggen we altijd, kies rustig 1 à 2 maatjes groter. Dan gaat hij langer mee en je kindje heeft er geen last van. In het begin zal het wolbroekje dan wel van ongeveer tot de oksels tot de knietjes lopen. Zoals bij deze pop nu. Deze pop heeft ongeveer maatje 44 en het wolbroekje is 62, 68. Dus je ziet, dit zit vrij groot. Maar een kindje heeft hier geen last van en ook in de zomer kan dit prima, omdat wol temperatuurregulerend is. Wanneer je een wolbroekje voor overdag gebruikt, raden we het aan om wel gewoon de juiste maat te kopen. Dit omdat een wolbroekje dan onder de kleding mooier zit dan als hij echt super groot zit. Een wolbroekje is wel net iets dikker dan een overbroekje voor pul. Dat is maar 1 millimeter dik en dit is een paar millimeter dik. Dus dat is de reden waarom veel mensen er alleen voor kiezen om hem 's nachts te gebruiken en niet overdag. Hou je echt van, wil je puur natuurlijke materialen gebruiken, dan is een wolbroekje natuurlijk de ideale keuze. Want dit is puur gemaakt van alleen merino wol en er zit geen plastic of polyester in verwerkt. In het volgende filmpje zullen we laten zien hoe je een wolbroekje het beste lanuliseert. Bijna alle luiers zijn in one size. Maar naast one size luiers hebben we ook newborn luiers. En natuurlijk zit er niets mooier op een newborn dan een newborn luier. Maar als je gaat voor newborn luiers heb je natuurlijk wel een extra aanschaf. Ik zal eerst het verschil laten zien tussen een verkleinde one size luier en een newborn luier. Zo is het eigenlijk de beste vergelijking. Je ziet gewoon, deze is echt kleiner dan die. Dit werkt prima vanaf de geboorte en dit zit prachtig. Dus het kan allebei. Dit mag, is niet per se nodig. Voor newborn luiers kun je kiezen uit verschillende dingen. Wanneer je zegt van ik wil graag wasbare newborn luiers, dan kun je ervoor kiezen om ze zelf te kopen. Maar je kunt de newborn luiers ook huren. Andere voorbeeld van een verschillende newborn luiers en one size. Dit is dezelfde Ajo luier.
Dit is de one size variant, dit is de newborn variant. En je ziet, de newborn versie kan ook nog weer kleiner dan die nu is, waardoor die bij echt hele kleine kindjes past. En deze is een stukje groter. Ik zal deze ook verkleinen. Zo heb je de one size luier op het kleinste en de newborn luier op het grootste. Je ziet dat de hoogte ongeveer hetzelfde is, maar deze luier is nog wel een stukje breder dan deze luier. Ik zal nu de one size luier en de newborn luier bij een pop aandoen. Dit is mijn andere proefmodel. Deze pop is al ietsje groter. En ik doe hier de one size luier bij aan. Deze pop is nog wel zo klein dat de one size luier helemaal in de verkleinste stand kan. De iets kleinere pop, die krijgt de newborn luier aan. En zo kun je het verschil zien tussen een one size luier op een relatief kleine pop en een newborn luier op een echt kleine pop. En je ziet hierbij dat de newborn luier echt wel een stukje kleiner valt dan de one size luiers. Beide luiers werken dus, maar de newborn luier is echt het mooiste. Als je ervoor kiest om newborn luiers aan te schaffen, zie je zo een beetje het beeld. Bij de luiers is er ook een verschil in sluiting. Je hebt een klittenbandsluiting en een drukknoopjessluiting. De voordelen van klittenband is dat je ze op werkelijk waar elke plek dicht kunt doen waar je bij wil. Het nadeel van klittenband is dat je bij het wassen de wasstaps moet sluiten. Heeft de luier geen wasstaps, dan kun je voor het wassen de luier sluiten aan de voorkant, zodat die wel gesloten is. Wanneer je klittenband de wasstaps niet sluit, gaan deze haartjes van het klittenband allemaal in je andere was klitten en dan komt dit ook helemaal vol met pluisjes, waardoor die op een gegeven moment niet meer plakt. Dus het is wel belangrijk om ervoor te zorgen dat het klittenband bij het wassen altijd gesloten is. Een ander nadeel van klittenband is dat het iets sneller slijt. Drukknoopjes daarentegen gaan veel langer mee. Een drukknoopje slijt eigenlijk nooit. Heel soms kan het wel eens gebeuren dat er een drukknoopje uitvalt, maar dit gebeurt eigenlijk nooit. Het nadeel van drukknoopjes is dat je kunt ze dus niet precies op elke plek dicht doen. Je ziet hier kleine openingetjes waar je de drukknoopjes dus niet kan sluiten. Over het algemeen biedt dit eigenlijk geen probleem en kun je hem op elke plek sluiten waar je wil. Een luier met drukknoopjessluiting hoef je ook niet symmetrisch te sluiten. Je ziet bijvoorbeeld dat hier is het midden van de luier, maar het is niet zo dat deze hier moet en dan deze ook daar moet. Het kan best dat deze wel hier moet en deze hier, zodat hij niet symmetrisch is. Dit is niet erg en dit kan helemaal prima. Wanneer er bijvoorbeeld sprake is van een dubbele rij drukknoopjes boven elkaar, kun je er ook nog voor kiezen om het overbroekje scheef te sluiten. Dus heeft je kindje bijvoorbeeld een hele smalle buik met lekkere stevige benen, dan mag je best het bovenste knoopje hier sluiten en het onderste knoopje zo scheef. Zo zit hij iets strakker bij de buik en hebben de beentjes net iets meer ruimte. En andersom kan het natuurlijk ook. Heeft je kindje hele slanke beentjes, maar een lekkere stevige buik, dan kun je ze ook zo scheef sluiten. En dat is ook geen probleem.
Wanneer je kindje alleen nog vloeibare voeding krijgt, zoals borstvoeding of kunstvoeding, ben je eigenlijk geen inlegvel nodig. De ontlasting is dan eigenlijk nog super vloeibaar en kan prima weggespoeld worden in je wasmachine zonder dat er enkele problemen mee zijn. Wanneer je overgaat op vaste voeding, dan wordt de ontlasting van je kindje vaker steviger en dan is het gebruik van een inlegvel vaak handig. Je hebt verschillende inlegvellen, bijvoorbeeld in het doosje of op rol. De inlegvellen in het doosje zijn ietsje groter en de inlegvellen op rol zijn ietsje kleiner en vaak ietsje dikker of steviger. Wanneer je gebruik gaat maken van een inlegvel, leg je die in de luier. Die mag bij het aandoen, mag die nog best uitsteken. Doe de luier aan. Sluit de luier losjes. En dan zit de luier dicht. Als het inlegvel nog uitsteekt, steek je die dan even binnenboord. Als het inlegvel uitsteekt, dan glijdt die ook vocht door. Het voordeel van het inlegvel eerst groot aandoen en later erbij in de luier doen, is dat je zeker weet dat hij dus de hele luier bedekt. Wanneer je de luier verschoont en het kindje heeft alleen geplast, gooi je gewoon het hele pakketje in de luieremmer. Dit vel kun je dan gewoon prima meewassen en hergebruiken. Heeft je kindje gepoept, dan gooi je het vel met ontlasting en al in de kliko. Je kunt dat doen door het vel dubbel te vouwen, zo mee te nemen naar de kliko, of gewoon de luier dubbel te vouwen, even nadat je je kindje helemaal verschoond hebt, klaargemaakt hebt en op een veilige plek hebt gelegd. Neem je de luier even mee naar de kliko en gooi je het vel zo in de kliko en hoef je hem niet aan te raken. Mocht je kindje hele vaste ontlasting hebben, dan kun je eventueel de ontlasting ook in de wc afschudden en daarna het vel alsnog in de kliko gooien. Wij raden het aan om deze vellen nooit door de wc te spoelen. Deze vellen overleven namelijk een aantal keer wassen op 60 graden en breken daarom ook niet af in het riool. Ze zorgen dan eigenlijk altijd wel voor verstoppingen. Dan wel niet bij jouw huis, dan wel aan het einde van de straat of aan het einde van de wijk. Vandaar dit altijd bij het restafval. Dit is dan, als je volledig wasbare luiers gebruikt, is dat eigenlijk ook het enige afval wat je hebt. Gewoon een dun velletje, die gaat bij het restafval. Heb je een luier met een booster, zoals de voorgevormde luier, dan kun je er ook voor kiezen om hem helemaal zo in de luier te leggen, zo breed. Je kunt er eventueel ook voor kiezen om het inlegvel om de booster te vouwen. Als je dat fijn vindt, dat hij dan zo echt een beetje vast ligt. En ook dan kun je hem zo aandoen. Zo bij je kindje aandoen. Je wasmachine heeft er echt geen problemen mee als er een keer een randje ontlasting langskomt. Dat is echt geen probleem. De wasmachine vindt het alleen niet leuk om constant hele drollen mee te wassen. Dus vandaar dat we bij vaste voeding gewoon een inlegvel gebruiken. Hoe bewaar je nou die vieze luiers? Die vieze luiers bewaar je bijvoorbeeld in een washemmer met een wasnet. Ik heb hier een emmer, daar zit een net in. De vieze luier doe je erin en de deksel zet je er los op, zodat de emmer nog een beetje kan luchten. Dan gaat het over het algemeen gaan de luiers minder ruiken. Een emmer met vieze wasbare luiers ruiken een stuk minder, of bijna helemaal niet, dan wegwerpluiers. Als je een emmer met wegwerpluiers neerzet, gaat dat meestal heel erg stinken. Wasbare luiers was je elke 2 à 3 dagen. In de zomer, wanneer het erg warm is in je huis, is elke 2 dagen handig. En anders elke 2 à 3 dagen. Wanneer je de luiers gaat wassen, haal je het deksel eraf. Het net kun je er zo uithalen. Die neem je mee naar de wasmachine. Eventueel kun je het net zo in de wasmachine gooien. Maar wat veel ook doen is, die hangen gewoon het net met openingen al in de wasmachine. En duwen het net zo leeg in de wasmachine. Zo hoef je dus niet de luiers nog een keer allemaal in de handen te hebben. Vaak raden we aan 1 emmer met 2 netten. Dit zit in de wasmachine. Dat net gooi je erachteraan, zodat die ook gewoon lekker elke keer fris gewassen worden.
En in deze emmer hang je dan gelijk een nieuw net, zodat je de volgende vieze luier er gewoon gelijk in kan gooien. Naast een emmer met een net kun je ook gebruik maken van een waszak. Deze waszak kun je eventueel op de grond leggen of aan de lusjes ophangen. Let wel op dat je hem niet helemaal vol doet en dat de waszak niet te zwaar wordt als je hem aan de lusjes hangt. De lus kun je eventueel ook gebruiken om de waszak dicht te maken. Hier zit een knoopje op en zo sluit je de waszak. Ook bij het gebruik van de waszak moet je de luiers erin duwen, net zoals dat ik voordeed bij het net. En deze gooi je dan ook achteraan, zodat die lekker gewassen wordt. Ga je nou een dagje weg, dan is een klein zakje handig. Je verschoont de luier, dan heb je hier de vieze luier, een zakje open, luier erin. En zo neem je de vieze luier makkelijk mee naar huis. Ik zeg ook wel, dit is eigenlijk je wasbare plastic zakje. Op deze manier neem je heel makkelijk je vieze luiers mee naar huis. Kom je thuis, flits open, in de luieremmer, zakje erachteraan en dan was je dit zo allemaal mee. En dan hoef je ook niet weer al die luiers er even aan te raken. En zo kun je dus gewoon onderweg heel makkelijk je vieze luiers meenemen. Voor de nacht is het meest veilige systeem de tweedelige luier. Dus een losse voorgevormde luier met een overbroekje van pul of een wolbroekje. Je hebt dus inderdaad de gewone one-size luiers of echte nachtluiers. Over het algemeen, als je 's nachts stopt met verschonen, terwijl je kindje 's nachts nog wel drinkt, of gewoon sommige kindjes zonder dat ze 's nachts drinken, die kunnen 's nachts heel veel plassen. Daarvoor heb je ook een luier nodig die veel meer kan opnemen. Je kunt in principe starten met een gewone voorgevormde luier, eventueel met een extra booster. Die doe je er dan bij in of buiten bij de luier om. Wanneer dit niet genoeg opneemt en je echt meer absorptie nodig hebt, ga je over het algemeen kijken naar de nachtluier. Je ziet het verschil al, de nachtluier is een stukje dikker en grover dan deze luier. Deze neemt dat echt een stuk meer op. En eigenlijk voor de meeste kindjes, die rennen het hier de hele nacht mee. De nachtluiers hebben bijvoorbeeld extra veel boosters erin zitten. Zoals deze heeft standaard een lange booster erbij zitten. Met nog een korte booster. Of je hebt bijvoorbeeld luiers met één hele dikke booster. Of een hele dikke pre-fold. Dit pakket samen zorgt ervoor dat de luier echt heel veel vocht opneemt. En dat eigenlijk elk kindje het gewoon redt. Vanaf dat je ze in bed legt, totdat je dus 's morgens vroeg eruit haalt. Deze luiers zijn dus ook best wel een heel pakket om je kindje. De meeste nachtluiers kunnen vanaf 6-7 kilo. Maar hou er rekening mee dat het bij 6-7 kilo echt een hele grote luier is in vergelijking met je kindje. Hoe groter je kindje wordt, hoe meer deze luier iets meer in verhouding komt. Al blijft het echt nog wel een hele dikke luier. En natuurlijk ook belangrijk, het wassen van de wasbare luiers. Nadat je alle wasbare luiers hebt verzameld in de emmer of in het net of in de waszak, neem je deze mee naar de wasmachine. Gelukkig doet eigenlijk al het wasmachine al het werk voor je en hoef je de luiers er alleen maar in te doen. De luierwas was je eigenlijk in 2 delen. Je doet eerst de losse voorwas en daarna een hoofdwas. De voorwas kun je kiezen voor een kort voorwasprogramma of een kort gewoon programma of gewoon kiezen voor spoelen en centrifugeren. Bij de voorwas doseer je wasmiddel voor licht bevuilde was. Kijk hierbij even op de tabel op je wasmachine. Kijk even online bij je waterleverancier naar je waterhardheid en je trommelgrootte en bereken hierbij hoeveel wasmiddel je werkelijk moet gebruiken. Zet een keer een lijntje op de dop of de maatbeker of wat je dan ook maar gebruikt, zodat je maar 1 keer hoeft te meten en je daarna gewoon alleen dat bakje kunt vullen. Die zet je dan aan nadat die voorwas
klaar is, kun je de wasmachine bijvullen met andere 60 graden was die je erbij in wil doen. Bijvoorbeeld handdoeken, washandjes, sokken, ondergoed, vaatdoekjes, maar net wat jij op 60 graden erbij wil wassen. Let erbij op dat je hierbij je trommel aanvult totdat de wasmachine ongeveer 3/4 vol is. Je wil namelijk dat er genoeg wrijving is tussen de verschillende producten, zodat het ook echt goed schoon wordt. Daarna zet je dus de hoofdwas aan. Dit doe je gewoon een katoen 60 graden programma. Hier mag alles bij in. Alle luiers en alle overbroekjes van alle merken. Hierbij doseer je voor zwaar bevelde was. Let hierbij ook even op de tabel dat je even uitrekent hoeveel wasmiddel je werkelijk moet gebruiken. Dus even rekening houden met je waterhardheid en je juiste wasmachinegrootte. Meet het 1 keer af. Zet hierbij ook dat streepje op die doseertabel, zodat je maar 1 keer hoeft te berekenen hoeveel je moet gebruiken en dat het daarna gewoon elke keer goed is. Nadat de luiers uit je wasmachine komen, raden wij het eigenlijk altijd aan om ze uit te hangen in plaats van in de droger te doen. Je hangt ze op een droogrek over 2 lijntjes heen en dan zijn ze, om de zomer zijn ze in een uur of 10 droog, in de winter zijn ze gemiddeld gezien in 24 uur droog. Hele dikke nachtluiers kunnen er ongeveer 1,5 dag over doen, maar je wil eigenlijk wel dat die luiers daarna wel ongeveer droog zijn. En daarna zijn ze weer schoon voor gebruik en kun je ze gewoon weer hergebruiken. Het wasnet neem je mee naar de wasmachine. Je kunt hem met net en al er zo ingooien, maar je kunt er ook voor kiezen om de opening erin te hangen en de luiers zo eruit te duwen in de wasmachine. Het net gaat er lekker achteraan dat hij schoongespoeld wordt. Ik kies ervoor bij de voorwas voor het programma spoelen en centrifugeren. Ik heb al een streepje op mijn bakje staan. Deze vul ik met, zodat ik maar 1 keer hoef te meten hoeveel wasmiddel ik nodig heb. Deze vul ik. De deur kan dicht. Wasmiddel erbij en hij kan aan. Nadat de voorwas klaar is, kies ik ervoor om hem aan te vullen met extra andere was. Ja, zoals bijvoorbeeld hydrofielen of schoonmaakdoekjes. Deur dicht. Hierna kiezen we voor een katoenprogramma. We stellen deze in op 60 graden. We kiezen voor het gewoon katoenprogramma. Geen snelle stand en geen eco-stand. Want dit zorgt ervoor dat de luiers minder goed schoon worden. Hierbij moeten we doseren voor zwaar bevelde was. Ik heb op mijn maatbeker een streepje staan voor hoeveel wasmiddel erbij in moet. Dit zodat ik maar 1 keer hoef te meten en nu gewoon een kwestie is van vullen tot het streepje. Dit erbij in en de wasmachine kan aan. Hoe lang gaan de wasbare luiers nu ongeveer mee? Meestal zeggen wij je kunt de wasbare luiers meerdere kindjes gebruiken. Maar dat betekent niet dat ze ook meerdere kindjes in werkelijk helemaal perfecte nieuwstaat zijn. We gaan ervan uit dat een punnen overbroekje ongeveer 1 kindje meegaat. Heel soms heb je geluk en gaan ze meerdere kindjes mee, maar gemiddeld gezien ongeveer 1 kindje. Voor de levensduur is het wel van belang dat je de spullen goed behandelt. Dus een juiste wasroutine en hang bijvoorbeeld de overbroekjes niet in de volle zon te drogen. Wanneer een overbroekje lek is, omdat het pullaag stuk is, zijn ze helaas echt lek en kun je er helaas niks anders meer mee dan in de textielbak gooien. Bij de wasbare luiers is slijtage minder mooi, maar niet altijd erg. Bijvoorbeeld dit is een luier, maar hierbij zijn de elastieken versleten. De stof is nog prima, dus hij werkt nog perfect. Alleen, hij sluit niet meer perfect aan bij de beentjes, waardoor je eerder kans hebt dat het overbroekje vies wordt. Maar als je deze luier gebruikt in combinatie met een goed werkend overbroekje, heb je nog wel een luier die prima absorbeert. Een ander ding wat bijvoorbeeld slijtgevoelig is de tricolaag. Je ziet bijvoorbeeld dat hier wat gaatjes in de tricolaag komen. En dat is bij deze luier ook het geval. De tricolaag is meestal het gevoeligst voor slijtage. Maar ook als die tricolaag stuk gaat en de luier dus echt minder mooi wordt, is de luier nog wel prima bruikbaar. De stof neemt gewoon nog prima vocht op en het is dus gewoon bruikbaar. Hetzelfde geldt ook als er bijvoorbeeld in de binnenste laag wat slijtage komt.
Hierbij kun je zien, hier zitten er nog net geen gaatjes in. Ik weet niet of het voor jullie te zien is, maar hier kun je zien dat de stof echt een stukje dunner wordt. Nou ja, wanneer dit heel veel dunner wordt, dan zul je zien dat de luier ook wel minder gaat absorberen. Maar zoals het minimaal blijft, zoals dit, ja, minder mooi, neemt net een tikkeltje minder op, maar daarna is het ook nog prima bruikbaar. Dus ook als je slijtage begint te zien aan de luier, betekent niet dat de luier gelijk weggaat. Ook een luier die minder mooi is, werkt nog steeds prima. En meestal start je bij je eerste kindje, als je nieuwe luiers koopt, met helemaal perfecte gladde luiers. Heb je ze meerdere kindjes, dan krijg je op een gegeven moment dit soort gebreken. Maar goed, ondanks dat kun je ze nog gewoon prima gebruiken. Wasbare billendoekjes. Wasbare billendoekjes zijn heel makkelijk. Je pakt een stapeltje wasbare billendoekjes, genoeg voor 1 à 2 dagen. Die maak je nat onder de kraan. Je wringt ze uit totdat ze de gewenste natheid zijn. Daarna stop je ze in het doosje. En ze zijn klaar voor gebruik. Wanneer je je kindje wil verschonen, pak je gewoon een doekje eruit. Maak je kindje schoon en de doekjes kunnen gewoon in de luieremmer met de vieze luier. Eventueel, als je ze niet alleen met water nat wil maken, kun je een klein beetje bijvoorbeeld kokosolie oplossen in wat heet water en ze daarin laten weken. Maar dat is allemaal optioneel, hoeft niet, kan. Ook met alleen water worden de billen van je kindjes ook perfect schoon. Mocht je naar dit online consult nou nog vragen hebben, dan mag je altijd mailen naar info@neppies.nl. We helpen heel graag. Op naar de juiste luier.